Curaçao, een kleine eiland met een ligging van amper 400 kilometer van de kust van Punto Fijo, Venezuela, heeft het gevoel van een kleine vis. Terwijl de grote vissen rondom ons heen zich blijven voeden en groter en sterker blijven worden, dat grote landen in conflict treden met elkaar wegens ideologische verschillen, is begrijpelijk, voorzitter. Alleen is de wereld sterk gaan veranderen na de COVID-pandemie. Ingenomen posities door grote landen moeten worden geëvalueerd, opdat meer aandacht wordt besteed aan kleine landen, in het bijzonder de SIDS, Small Island Development States. Al het voorstaande ten einde een betere slagkans in het bestuur van ons land en op ons zelfbestuur en bestaan te kunnen garanderen. Zoals benadrukt in een eerdere speech van mijn persoon, heeft Venezuela altijd voor een groot deel bijgedragen aan het bruto binnenlands product van Curaçao en is onze economie dus sterk afhankelijk van een goede commerciële relatie met Venezuela. Alle inspanningen van het kabinet PISAS zijn ten behoeve van het benutten van alle kansen die Venezuela voor ons land kan betekenen op het gebied van olie, toerisme, landbouwproducten, etc. etc. Alleen volgt uit artikel 3, eerste ledsel B van het Statuut voor het Koninkrijk der Nederlanden, dat buitenlandse betrekkingen tot aangelegenheden van het Koninkrijk behoren. Vandaar dat uw hulp en steun, voorzitter, als parlementen van het Koninkrijk van belang zijn. In het bijzonder vraag ik mijn collega's van de Tweede en Eerste Kamer der Staten-Generaal om de Nederlandse regering aan te sporen hun bijdrage te leveren in het zowel het versoepelen en uiteindelijk, voorzitter, het elimineren van de sancties als in het sluiten van bilaterale overeenkomsten met Venezuela, zoals het visumplicht voor Venezolanen.